Ik blijf hier graag in Friesland. Het wordt mooier dan Rotterdam en zo. Als je hem letter verhuizen gaan, wil je hem dan in Friesland blijven of naar een andere provincie daar gaan? Gewoon in Friesland blijven. Ja, ik wil wel hier blijven. Ja, want ik ben hier al heel lang. Eigenlijk altijd al. Het is wel gewoon mijn thuis, dus ik denk het wel. En waarom? Omdat het wel gewoon mooi is hier. Nou, het is wel gewoon gezellig. Iedereen woont wel dicht bij elkaar en zo. Ik kom zelf uit Flevoland, maar ik ben hierheen verhuisd. En ik vind het hier gewoon best wel lekker. Dus ik ben eigenlijk wel heel blij dat ik hier woon nu. Ik hou gewoon van heel Friesland, gewoon puur omdat we gewoon een eigen cultuur hebben. En heel veel mensen haten het hier altijd. Ik weet zelf ook niet echt waarom. Maar het is gewoon super gezellig. Dus maar de Friese taal en zo, dat beeld wel bij die. Dat is wel een van de redenen dat ik je volle blauw. Het is hier mooi rustig en gezellig hier. Dat is volle beter dan Rotterdam. In Rotterdam is het altijd drukte, hier net echt. Hier is het altijd gezellig. Je krijgt gewoon een mooie praatje met je en zo. Dat is altijd wel mooi hier. Stel, dus zoest een andere provincie op ziek je, wat voor provincies zou dat wijzen? De Randstad dan ergens, of Kreens, maar dat laat er dan wat om. Sowieso niet Groningen. Net in Grace? Nee. Waarom net? Nee, het is dan een voetbalclub.